Nee, ik dacht gewoon, ik ga het eens vragen. Bieke, het spijt mij. Ik kan daar moeilijk nog een kuisjob bij nemen. Zeg, en uw gespierde stilo? Laat hem kuisen, hè. Mark, die gaat terugwerken. Mark! Ah ja, bij mij. Ja, het wordt tijd dat hij nog eens iets doet voor zijn kost. Maar nee, Mark die gaat solliciteren. Oh, dat gaat niet, zeg. Ja, wie gaat er zijn werk hier dan doen? Zeg, hè? Anders moet er maar iemand aannemen, hè. Maar enfin, zeg, zijn jij zot? Als ik iemand moet aannemen, dan moet ik die betalen. Nee, geef mij Markske maar, hè. Sorry, Fernand, dat is vanaf nu gedaan. Sorry, Bieke, dan zal ik vanaf nu de huur moeten opslaan. Ja. Ah ja? Het deel dat Markske in natura betaalde, dat moet gecompenseerd worden, hè. Ah, sorry, Fernand, maar dan ga ik naar de huurdersbond. Ja, en ik ga naar huis, zeg. Fernand, uw ogen gaan eruit vallen. Bieke, ja. Goh, dat is toch nog eens een vrouw, zeg. Dat is nogal wat anders dan die panlatten van tegenwoordig. Zeg, bedankt, hè. Ja, maar, Bieke, een schoon panlat, dat is ook niet lelijk, hè. Nou ja, maar jij ziet de wereld liever wat ronder, hè. De heuveltjes van Erika. Ja, van Erika, van Carmen. Oh, ooit zou kunnen krijgen dan. Dat was ik de gelukkigste mens van de wereld. Fernand, zet dat toch uit uw hoofd? Carmen en Xavier, dat zijn twee handen op één buik. Dat is yin en yang, dat krijg je nooit uiteen. Allee, bedankt om mij moed te geven. Ja, of Xavier zou homo moeten worden natuurlijk. Dank Fernand. Xavier homo. Man. Ah, twee bolletjes chocolade. Dankjewel, hè. Mark, pas op dat je niet op je kleren morst, hè. Ah. Ja, en ligt een beetje rapper, want die sollicitatie die wacht niet. Oh, dat is niet meer nodig, hè, Bieke. Ik heb wel iets anders gevonden. Wat? Ik ga hier werken. Dat is veel plezanter dan bij die reclamefirma. Markske, ben jij zot geworden? Oh. Weet je wat ik heb moeten doen om die sollicitatie bij Plakwel te krijgen? Oei, toch geen zotte dingen, hoop ik. Plakwel is wel een deftige firma, hè. Alle bushokjes zijn van hen en die grote reclamepanelen. Ja, maar hier hebben ze computerspelletjes. Mark, jij gaat mee solliciteren en daarmee uit. Maar Bieke, wat moet ik daar dan vertellen? Ja, wat ze willen horen. Laat u een goede kant zien. Ah, en welke is dat? Deze kant of deze kant? Allee, kom. Mark, wat heb ik gezegd? Ik kan geen kwaad, Bieke. Het is niet op mijn kleren. Ciao, hè. Zeg, rap wat je te zeggen hebt, want ik heb niet veel tijd, want wij gaan eten. Wel, madame Carmen, voor ene keer kom ik nieuws, niet voor u, zeg. Ah, dan zullen we moeten terugkomen, want onze Xavier stuurt nog op de trein. Ja, maar, dat weet ik. Ik kom voor neerroken. Ik heb een cadeauke bij voor hem. Oh, voor ons neerroken. Madame Carmen, ik besef dat dat beestje het enigste wezen is dat u nog graag ziet. En daarom... Oh. Kus. Wat is dat? Wel, voor duivenkoppetjes, duivenpootjes, duivenmaagjes. Oh. Dat is een delicatesse. Oh. Jij denkt toch niet dat mijn polleke die rommel gaat eten, hè? En mijn kluis zoeken, hè? Nee. Als papake gaat ze even een lekker satéke meebrengen voor u, hè? Ja, ze... En ons papakje mag gaan komen, want die krijgt een grote roos. Oei, moet Xavier het eten meebrengen? Ja. En het is training. Amai, dan zult je nog lang mogen wachten. Hoe dan? Madame Carmen, ik denk dat er iets serieus mis is met Xavier. Oei, er is toch niks gebeurd? Nog niet, madame Carmen, maar ik verwacht dat alle dagen kan komen. Ja, Fernand, wat wilde u nu eigenlijk zeggen? Madame Carmen...
Hebt jij u nog nooit afgevraagd waarom dat Xavier nu nooit naar andere vrouwen kijkt? Ja, omdat hij mij heeft, ja. En dat hij in bed nooit niet meer... Zit, dat zijn wel uw zaken niet, hè? Ja, moest ik in zijn plaats zijn, man. Zo gaat zeker. Ik vind dat allemaal niet normaal, hè. Allee, madame Carmen, zeg nu zelf. Xavier... Heeft u nog nooit door de ogen, hè? Oh, hij zou eens moeten durven. Zeg, en al zijn vrienden, dat zijn mannen. Hè? Ja. Paul is een man, Seppen is een man. In het leger, ze zijn allemaal mannen. Fernand, waar wilt jij nu eigenlijk naartoe? In het voetbal. Allemaal mannen. Hè? Allee, waarom speelt Xavier nu uitgerekend voetbal? Zeg... Toch niet omdat hij het zo goed kan, hè. Waarom dan wel? Ah, ik denk voor de après voetbal. Ja. De douches. Wat zeg, Fernale. Nu zijn ze serieus aan het doortrappen, hè. Madame Carmen, ik heb daar lang over nagedacht en ik vind maar één conclusie. Xavier is homoseksueel. Wat? Hé, Xavier! Dat kan u toch niet anders? Allee, wie gaat er nu zo'n schoon, prachtige, mooie vrouw gelijk jij zo verwaarlozen? Nee, Xavier is voor de mannen. Allee, Fernand, je ziet ze vliegen. Xavier voor de mannen. Zeg, ze gaan dan nog zeggen dat hem s'nachts stiekem in vrouwenkleren rondloopt. Wil je het zegt, ze? Dat zou goed kunnen. Stel u voor. Mark, alsjeblieft, zeg. Ja, sorry, Bieke. Ik had dat niet gezien. Wie zet er nu zoiets op zijn bureau, zeg? Maar daar gaat het toch niet over. Jij moet daar niet aankomen. Zoiets lelijk. Dat trekt op niks. Niet meer, nee. Bieke. Goedemiddag. Dag, René. Mark, dat is meneer Wittebroeks. En dat is dus uw vriend Mark Verdongen, hm? Verdongen? Ah, Verdongen. Oh, excuseer. Dat is niks. Ik ben dat gewoon. Vroeger op school zeiden mijn leraar zelfs altijd verdomme tegen mij. Ah, Verdongen, verdomme, kippen. Nee. Ze zeiden verdomme omdat ik altijd alles verkeerd deed. Ja, maar dat was vroeger, hè. Nu doet er niks meer fout. Nee, alleen... Maar niks. Ik neem aan dat je al een beetje ervaring hebt in de branche. Hm? Ja, ik heb al eens affiches mogen ophangen voor meneer Boma. Ik ben er wel mee moeten stoppen. Omdat ik ze allemaal ondersteboven had geplakt. Ja, maar dat kwam omdat je niet goed kon zien wat het bovenste en het onderste van de worst was. Hè? Ja, dat ook. Maar Bieke, jij hebt wel gezegd dat dat ook komt omdat ik twee linkse handen heb. Ik hoop dat al lang geleden is, hè, Mark? Ja, natuurlijk. Ah ja? Zeg, heb jij ervaring met een hoogtewerker? Een hoogtewerker? Mm-hmm. Gaat dat in de lucht? Ja, dat gaat in de lucht, ja. Lucht? Dan zal dat niet gaan. Ik heb hoogtevrees. Oei. Ja? Dan zitten we met een probleempje, hè? Ja. Heb jij nog zo van die gebrek? Oh, ja. Nee. Dat is alles. Maar Bieke, jij zegt toch altijd zelf dat ik een ongelofelijke kluns ben? Dat ik alles uit mijn handen laat vallen? Bieke, dat is precies wat we zoeken. Ja. Allee, ik moet maar naar iets kijken. Voilà, het is kapot. Dag, René. Bieke. René. Dus, Oekraïense leven noemen ze dat. Dat is buitengewoon geschikt voor wijnbouw. Die leem die is hier terecht gekomen. Moet dat nu echt? Het is hier al zo warm. Zeg,
Je bent toch niet vies van mij, hè? Nee, maar als het zo heet is, dan heb ik dat echt niet graag. 20.000 jaar geleden hebben we de laatste ijstijd gehad. Die ijskap is gesmolten. Zeg, het is straks verkiezing van Miss België op tv. Het is nu waar, zeg. Nee, serieus, daar heb ik echt geen goesting in, hè. Al die tetterende trainen, joh. Oh. Wat wilt je dan wel naar kijken? Want nu vlieg ik nergens naar. Je is hier gemiddeld 6 meter dik. Wat wil je dan doen? Het is te nat om wijn te verbouwen. De grote je zei iets van plannen. Dat is waar ook. Ik moet toch naar de kazerne. Het is toch die een drink van Tonen? Tonen? Ja, dat is onze nieuwe adjutant. Zeg, de toffe gast, hè. Sinds die bij ons werkt, ga ik zelfs graag werken. Zo'n toffe baas heb ik nog nooit gehad. Je bent er precies verliefd op. Ja, dat zei Seppen ook. Hij vond dat ik te veel met Tonen bezig was. Oh ja? Ja, die is gewoon jaloers. Amai, die Tonen, dat moet wel een formidabele gast zijn, hè? Sam maar gerust. Als ik een vrouw was, was er mee getrouwd. Wat scheelt er? Wat scheelt er? Vergeet niet dat je met mij getrouwd bent, hè? Alsof ik dat zou kunnen vergeten. Hier, Mark. Ik heb uw lievelingskost gemaakt. Balkjes in tomatensaus. Niks van. Nee, geen balkjes. Droog brood, dat is het enige wat hem kan krijgen. Maar hey, Bieke, ik heb toch gezegd dat ik een goede plakker ben? Ik had beter uw mond echt geplakt. Klekkend. Bieke, zo erg is dat nu toch ook niet, hè? Zo'n goede job was dat ook niet. Nee, want trouwens, ik heb al iets anders op toch. Ik denk er nog niet aan, hè. Ah ja, en wat dan wel? Ja. Meneer wil gaan werken in een speelgoedwinkel. Ja. Allee, Mark, dat kan toch niet, winkeljuffrouw. Nee, mama, daar gaat het niet over, hè. Het is het principe. Ja, dat is te min. Maar nee. Maar ja. Mark is mijn man. Kind, en, ja. En ik zal wel iets vinden dat bij hem past. Dat bij hem past, ja. Mark. En geen speelgoedwinkel, hè, Mark? Je hebt het gehoord, hè? Ja, Bieke. Mark, zeg nu eens eerlijk. Wat zou jij nu echt het liefste willen? Eerlijk? Ja. Hetgeen ik het liefst zou willen? Ja. Balkjes in tomatensaus. Ja. Even kijken, kom aan, concentratie. Hup. Zeg, Xavier, heb jij eigenlijk wel ogen in uw kop? De wind zit verkeerd. Er is geen wind, loefkapper. Wel ja, en daar had ik niet op gerekend. En uw voeten staan ook verkeerd, zeker? En uw handen ook, kieken. Ja, meneer Boma, wat is er? Het is niet tegen u kieken, het is tegen een ander kieken. Ah, een collega. Hela, Xavier, waar denk je naartoe te gaan? He, naar huis? Nee, niet naar huis. Daar kan ik ook niks goed doen. Ik ga naar het café. Hela, mijn training dan? Xavier, hey, wat is het? Gaat het niet? Hey. Oh, het is altijd hetzelfde. Als ze een echte keeper willen, dan moeten ze maar iemand anders vragen. Maar waarom? Oh, nee, Xavier, je bent toch een goede keeper? Ja, dat vind ik ook, ja. Maar de rest denkt er anders over. Ja, nee, jij hebt gewoon geen geluk. Pas op, je kunt daar iets aan doen, hè. Ja? Nou ja, doe gewoon gelijk alle grote voetballers doen. Hoe? Ja, wel. Al die grote, hè, die hebben allemaal een geluksbrenger bij zich. Die dragen allemaal iets van hun geleefde en dat brengt geluk. Oh ja? Pelé bijvoorbeeld, die lakte altijd zijn teennagels voordat hem ging schotten. Serieus? En Cruijff, die had altijd een onderhemmeken aan van zijn vrouw. Zeg, en Beckham, die draagt altijd het slippertje van zijn lief tijdens de match, hè. Zwans niet, maar, serieus, en dat werkt nog ook, hè. Beckham, die heeft eens een keer gespeeld in zijn eigen onderbroek. Jawel, in Engeland verloor, omdat Duin een penalty miste. Ja, wat wil je daar nu mee zeggen? Dat ik geen ballen meer ga binnenlaten als ik een BH van Carmen aandoe. Nee, ik zou dat kunnen, hè. Het is toch proberen waard, Xavier? Ja, dat zie je van hier, zeg. Ik zou nogal beziens hebben. Xavier, het is wel de bedoeling dat je dat onder je truiken draagt, hè. Oh.
Je trekt allemaal niet aan, hè, man, maar het is... Komt jij niet mee, Mark? Ze gaan dat binnen toch maar weer terug. We beginnen te zagen. Wie? Ja. Pascal en Bieke. Hey, ik wil werken en ik mag niet. Ja, jongen, dat komt ervan, hè? Als je vrouwen de baas laat spelen. Oh, bij je thuis is Doortje toch ook de baas? Ja, nou, dat is maar een gedachte. Ik doe alleen maar alsof, hè. Ah? Wie is er dan de baas? Ik natuurlijk. Dat zou ik ook niet zeggen. Ja, dat is omdat ik Doortje laat geloven dat zij een baas is, hè. Maar thuis, die moet naar mijn pijpen dansen, hè. Amai, dat moet plezant zijn. Ja. Zeg, jij kunt thuis ook baas worden, hè, Mark? Huh? Ja, maar... Dat ga ik niet goed vinden, hè. Daar moet je toch niks van aantrekken? Je moet laten zien wie de broek draagt, hè. Maar ja? Je mag je niet laten doen. Niet laten doen? Nee. Je moet van u afbijten. Van mij afbijten? Jij bent de baas. Ik ben een baas. Naar u moeten ze luisteren. Ja. Je moet op tafel kloppen. Op tafel kloppen. Kom, Paul. Hè? Waar gaat je naartoe? Naar het café. Een tafel zoeken om op te kloppen. Ja, maar Mark, je moet dat hier niet doen, hè. Maar thuis. Maar thuis. Hoi. Ik weet niet of je dat thuis gaat mogen van Bieke. Zeg. Man, toch. Jij bent niet goed wijs. Ziet er mij al in zoiets? Nee. Of eerst, zeg. Tarzan Xavier. Ha! Oh, mais ça c'est joli, ça. Ça c'est triste. Xavier, dan is niks van u, dat past niet bij u, hoogstens. Probeer te dat er nou zeer is. Ja, zeg, dat is nog erger. Het is niet gemakkelijk om de juiste lingerie te vinden. Oh. Ja, zeg, maar dat gaat u met poepje kruipen. En deze, dat vind ik... Ik ben getrouwd met een straffentist. Maar Sjoeke, maar ik doe dat voor de mannen. Leg dan maar uit dat men een advocaat. Vuil, Jeannette. Ja, man, nee, man. Je kunt niet alles aftrekken, meneer. Zeg, hier zit jij. Pascal! Kom. Le Porto! Le drie dubbele! Oei, Carmen, slecht nieuws. Ik ga scheiden. Allee, dat is nieuw. Door wat deze keer, Carmen? Door Xavier, natuurlijk. Allee, dat is ook nieuw. Wat heeft hij nu weer verkeerd gedaan? Oh, ik heb hem betrapt. Met een vrouwensliepje in zijn handen. Dan is hij niet verkeerd, dan is hij gezond. Oh, juist niet. Hij wilde het aandoen. Oei, ja, dat is natuurlijk niet zo gezond, hè. Mijn vent is een straffentist. Een travestiet. Zo heet dat, Carmen. Dat zijn mannen die vrouwenkleren aandoen. Maar dan hebben er ook nog die zich laten opereren, hè. Misschien wilt u wel voor altijd vrouw worden. Ja, oké, als vrouw, mijn gedachte. Als mijn bon, ja. Zeg, Carmen, dan gaat je lesbisch worden. Wat? Ja, hè, want dan ben je toch binnenkort getrouwd met een vrouw, hè. Zeg, jij niet beschaamd zo lachen met Carmen haar miserie? Ja, Doortje, maar dat gelooft je nu toch zelf niet, hè? Oh, Carmen, luister. Luister nu toch eens, Carmen. Het is voor Fernand dat ik dat deed. Oh, nog erger. Hij bedriegt mij met Fernand. Man, Fernand zei dat voetballers dat doen om beter te spelen. Voorzitter. Ja, dat klopt. Voilà. Het is algemeen bekend. Ah, hier. Ja. Veel voetballers dragen de lingerie van hun vrouwen. Kijk eens. Toen ik nog shotte. Dan droeg ik ook panties van u. Wat? Maar dat is niet waar, hè, Paul. Dat was voor tegen de kou. Allee, dus, Xavier, jij mag dus geen vrouw.
Dat zou toch geen gezicht zijn, hè, voorzitter? Ik weet niet. Hé, hey, er zit de lelijke achter het raam. Hé, hey, jij zou een schoonkoppel zijn. Ja, hey. Zeg, maar waarom zegt Fernand nu zoiets? Ja, dat is gewoon weer een tactiek, hè, om Carmen en Xavier uiteen te doen gaan. Zeg, maar nu valt mij een frang, hè. Fernand wou mij laten geloven dat Xavier voor de mannen was. Die, wat, ja. Ja. Nee, Carmen, die mensen moeten het serieus voor u zitten hebben. Hè. Zit een bedreiger, hè. Maar ik zal hem krijgen, hè. Maar hij u niet, hè. Oh, Carmen, hè, de Fernand. Hij zal weer in de miserie zitten, hè. Nu dat zijn plannetje niet gelukt is. Ja, maar we moeten hem dat toch niet vertellen, hè, papel? Ah, voorzitter, wat wilt je zeggen? En voorzitter, wat wil je zeggen? Ja, maar... Ja, zeg maar. Ik weet het ook niet meer, hè. Zo'n stomme speelgoedwinkel. Ja, dat is nu echt een belachelijke job. Maar ja, als hij dat nu graag wil doen... Bea, je bent toch niet aan het bijdraaien, hè? Ja, maar ik wil toch gewoon dat Mark gelukkig is. Kind, als je nu toegeeft, dan mocht je het vergeten. Hè. Voor altijd. Wat? Ach, dan zult je hem nooit meer onder de sloef krijgen. Maar ik wil Mark helemaal niet onder de... Alle mannen zijn zo. Geef één keer iets toe en ze denken dat ze alles mogen. Ja. Ja, dat is waar. Een man, dat is zoals een hond. Als hij één keer gebeten heeft... En dat mag niet. Je moet hem kort houden. Het is niet omdat ik één keer toegeef dat hij moet denken dat hij mag profiteren. Voilà. Hij moet weten wie de baas is. Ja. Ik klop op tafel. Ja, dat zie ik. En wat is de bedoeling? Bieke, vanaf nu ben ik hier de baas. En ik ga in die speelgoedwinkel werken. Ah ja? Ja, ik kom er juist van. En ik mag morgen beginnen. Wat vind je daarvan? Oei. Dat ik harder kan kloppen dan jij. En jij gaat niet in die speelgoedwinkel werken. En morgen gaat jij die job afzeggen. Ja, maar ik ben hier wel een baas. Ja, Mark. Maar als erop aankomt, is de vrouw de grote baas. Oh. Oei, daar heeft de pol niks van gezegd. Oh, even wachten nog. Nog niet schieten. Domme enfance, ik zag je pak je bal nog toch. Ja, Molke. Ik heb juist mijn nageltjes gelakt. Ja, papanneke, een bobijntje. Xavierke zijn nageltjes, zijn bijoukjes voor hem. Dat voor mij ook. Oh, ik had zo diep in bij de rug planten met... Ah! Zeg eens, wat scheelt er hier? Is het carnaval? Oh, oh mooi jongen. Dat is hier een ramp, hè? Weet je dat dan nog niet? Nee, maar. Dat is hier waarschijnlijk het einde van de kampioenen, hè? Ja, en dat is uw schuld. Maar enfin, ik heb toch niks gedaan? Toch wel? Doordat jij tegen Carmen hebt gezegd dat Xavier een homo is. Nu heeft hij dat uiteindelijk toegegeven. Carmen en Xavier zijn uiteen, hè? Xavier die woont nu al bij zijn nieuw lief. Bij bomen. Het schijnt dat dat al jaren een koppel is. Met bomen? Alle die vrouwen lopen. Polis, hebben we iets aan het wijs maken, hè? Fernand, ik meen het. Dat vrouwenlopen, dat was gewoon een dekmantel. Om Carmen niet achterdochtig te maken. Jammer, Ella. Allee, zeg. Ja, maar verstaat jij dat nu? Allee, met Boma. Volle griezen. Allee, Paul, zo lelijk is Boma nu ook weer niet, hè? Huh? Ja. Nee, nu dat je het zegt. Ja, je hebt eigenlijk gelijk, hè. Dat is... Dat is eigenlijk best nog een aantrekkelijke verschijning, hè, voor zijn leeftijd. Hè? Vind je... Och, arme die madame Carmen, zeg. Ja, ja. Carmen is er kapot van, hè. Ja. Oh, en je kent Carmen, jammer.
Ze kan zo moeilijk alleen zijn, Fernand. Ja, maar dan moet ik haar gaan bezoeken. Helaas, Fernand. Ja, zou haar deur voor iedereen gesloten? Oh, voor Fernand Kostermans zal haar deurtje wel open gaan. Ja? Och, arme, die arme sloer. En? Nee, is ze maar mee weg? Nou, zeker dat hij ermee weg is, mijn gedachte. Ja, hij trapt erin, hè. Ja. Merci, Sjoeke. Hela, je wordt het enige, hè. Hela, ben niet bedrieger, hè. Bobbert, iets was niet zo. Zeg je dat dat al jaren bezig is? Ja, ja. Ik had het al lang zien aankomen. Hè. Dat kon ook niet anders, hè. Had je zo'n schoon, prachtige vrouw gelijk jij... Dat verwaarloost je toch zomaar niet, hè? Merci, Fernand. Dat is heel lief. Oh, maar dat kan, maar ik kan heel lief zijn. Oh. Maar waar riek ik hier nu? Oh, dat zal ik zijn. Ik heb een nieuwe aftershave op. Oh, dat ruikt naar natte hond. Natte hond? Ja, dan, ik zal het afwassen, hè. Misschien kan ik hier wel een douche pakken. Oh, hoe durfde jij zo profiteren van het verdriet van een verlaten vrouw? Oh, madame Carmen, dat zou ik nooit doen. Ik meen het echt met u. Oh ja, dat weet ik, Fernand. Nu pas zie ik hoe goed dat jij het met mij altijd hebt voorgehad. Ja. Hè? Het is ook dankzij u dat die affaire tussen Boma en Xavier is uitgekomen. Ja, oh, ik had dat al lang in het snotje. Ja, maar ik heb hem buiten gesmeten. Ja, en nu woont hij bij Boma. Ja, maar ik zit hier wel alleen nu, hè. Oh, maar... En ik heb het zo koud, Max. Oh, als je wilt, wil ik bij u komen wonen. Hoe zou jij dat willen doen, Fernand? Oh, als je wilt, verhuis ik vandaag. Oh, maar nee, niet zo rap. Moeten we niet eerst zien of dat wel gaat tussen ons? Ja, maar dat kunnen we alleen maar weten door het te doen, hè, met elkaar. Ik heb een ander idee. Ja? Ja, misschien moeten we eerst samen op reis gaan. En dan kunnen we zo elkaar beter leren kennen. Op reis? Ja, naar Hawaii. Naar Hawaii? Ja, het schijnt dat het daar schoon is. Ja. Oh, en heet. Ah. Dat is nu wel direct bij de deur, hè, madame Carmen. Heb je dat dan niet over voor mij? Jawel. Wel dan, als ik van u was, zou ik maar direct gaan boeken, hè? Zo vlug al? Ja, heb je dat dan niet over voor mij? Jawel. Vooruit? Dan zal ik nu naar het reisbureau gaan, hè? Ja. Naar Hawaii. Amai. Natte hond. Oh... Dag, voor mij nog een orentje met twee bolletjes choco. Ja. Madame, deze ijscream die moeten we nu eens proberen. Hè. Dat is de beste choco van heel het land. En ik kan het weten. Dat is al mijn vierde vandaag. Amai. Ah, ja. Moest maar zo lekker mee zijn, hè. Allee, waarom niet? Geef mij maar eentje met aardbei en... En je moet het zeker choco bijnemen. Ah ja? Ja, en als je dan toch bezig bent, de pistache is hier ook heel lekker. En de praliné, en de mokka, en een banaan. En de vanille. En de stracciatelli. Kieke. Fernand. Zeg, wat is? Gaat je naar Hawaii? Bieke, jij slaat de nagel recht op de kop. Serieus? En mag ik niet mee? Oh, nee, het spijt me, Bieke. Ik ga met de vrouw van mijn leven. Oeh, en ben ik dan niet? Sorry, Bieke. Madame Carmen gaat mee. Carmen? Naar Hawaii? Bieke, het heeft me veel geld gekost, maar voor madame Carmen heb ik dat over, hè. En Xavier, die gaat daarmee akkoord? Oeh, maf. Weet je dat nog niet? Wat? Maar, Bieke... Carmen en Xavier zijn uiteen. Nee. Ja. En als wij terug zijn uit Hawaii, dan gaan Carmen en ik samenwonen. Ja, maar dat is wel raar. Oh, raar. Wat raar? Omdat ik Carmen en Xavier daarnet samen heb gezien in het café. Niet waar, hè? Ja.
echt samen, hè? Wat gaan we nu naartoe, zeg, als homo's nu op hun eigen vrouw beginnen te vallen? Oei. Ja, ik kom bij u, ik kom zo bij u. Ja, twee bolletjes, dus dat is de laatste. En, lekker, hè? Klein ogenblikje. U is betaald, hè? Mevrouw nog? Vijf, dat is juist. Marske, ja. Nog twee en ze de laatste. Ja. Voilà. Zo, nog twee met choco. Zo. En pas op voor uw kleren, hè? En nog eentje met pistache. Meer chance. Kermenneke, doe dat u verraken. Wist dat jij liever waart. Oh, oh. Hij was niet meer te houden. Een bronstige stier in de trap. Ja, zo roken ook. Ja, en stinken dat hier weer. Naar natte hond. Nou, Carmen, ik heb ze de ticketten. 14 dagen Hawaii. Oh, maar 14 dagen. Ja, maar ik moest direct betalen. Ik had niet genoeg geld op zak. Oh. Ja, maar Carmen, als jij geen goesting hebt, dan wil ik wel in uw plaats meegaan, hè, Fernand? Nee, lekker bezig. Wil ik wel meegaan bij u. Ik ga mij niet bedriegen. Ik wil er alleen maar een keer aankomen. Oh, het zal gaan, zeker? Ja, het zal gaan, zeker. Lachjes, schone, gespierde kastage. Oh, ja, maar hij is wel van mij. Nee, dat is niet waar. Hij is van mij. Fernanke, zeg een keer dat je mij graag ziet. Zijn jij zot, zeg? Ah, Fernanke, niet ontkennen. Jij bent ook van de familie. Wat dan, Carmen? Dat is niet waar, hè? Fernand. Je mag daar nooit tegen vechten. Nee. Ja. Fernand, jij hebt dat zelf gezegd, hè? Ja, oh, dat je meneer Bomen nog een hele knappe vent vond. Dat is niet waar, hè? Zeg jij ook al zo? Oh, ik heb toch echt geen chance. Madame Carmen, ik zweer het. Nee, ik vertrouw dat allemaal niet meer. Hier, breng die ticketten maar terug. Ja, maar dat gaat niet. Ik heb niet betaald 3000 euro, zeg. Ik ga in ieder geval niet mee. Ja, maar ik heb mee. Ik ben weer vandaan. Ik ben weer vandaan. Is van mijn lijf, jongen. Fernand, wij twee samen in Homolulu. Ik zal ik elke dag uw bananen pellen. Politie, u wordt verkracht. Wacht op mij, Teddy. Amai, dat is niet precies plezant. Ja. En hopelijk blijft dat zo. Ja, ja. Van waar kom jij? Van het shoppingcenter. Oh. Ik heb werk. Ja. Mark, dat meent je niet, hè? Je weet wat ik gezegd heb, hè, van die speelgoedwinkel. Oh, maar dat is het niet. Ik heb al iets anders. Public relations. Ah, ja? Amai, Mark, public relations. Ja, ja. Ik ga werken bij IJscream Penguin. Bij Jean-Jacques. Ja, dat ben ik. Maar dat is mijn nieuwe werkkracht, hè? Welke choco. Ja.